Hallo. We waren uitgenodigd door Rasti zelf. Ja. Ja? Ja, wat doen jullie? Spannend, hè? Ja. Wij gaan onder hypnose. Wat gebeurt er nou? Is dat in de auto? Are you one now? Wat een hele grote hypnose, daar wil ik hem meedoen. Jij ook, hè? Draai je lichaam dan zo'n beetje linksom en dan zie je dat boven een rode schijnwerper ligt. Zie je dat? Handen en zijkant laten hangen. Rechtop blijven staan, net als een soldaat. Kijk die rechtstreeks in het rode schijnwerper ligt en ademen wij regelmatig diep in en weer uit. Kijk rechtstreeks in het licht. En geen enkele millimeter. Geen enkele seconde mag je meer van het licht weg gaan kijken. Ik zal nu tellen van 1 tot en met 10. En je komt erbij dieper en dieper onder hypnose. 1. 2. Sluit je ogen. Houd je oogleden nu dicht gesloten. 3. Je linkerarm stijgt nu mee naar boven. 1. Het enige geluid wat je nog hoort is mijn stem. Geestelijke lichamen zijn alleen nog 1 persoon. Mijn wensen zijn ook jouw wensen. En die slaapt erbij diep in vast. Je laat je er niemand en niks meer storen. Als je wakker bent zie je tot je verbazing. Iedereen in de zaal is bloot. Ik kan je helemaal niet voorstellen wat dat is, maar iedereen in de zaal is bloot. Je bent een boom. Je hebt de macht en de kracht. Blijf in deze toestand. Geef nog meer kracht. Blijf in deze toestand. Geef je nog meer kracht. Ja, Iris-Pie, ga je aanspannen. Iris-Pie, je bent een boom. Ja, je bent ijzersterk. Je bent een boom. Iris-Pie, aanspannen. Ja, aanspannen. Ja. Je bent een boom. Iris-Pie, aanspannen. Ontspan je. Ontspan je. De kracht wil uit je liggen. We zitten? Ja. Je bent in je eigen... Hi. Zo. Heb je eigenlijk een dikke pet? Een beetje vriendelijker, hè? Ja. En heb je een vrouwtje? Zo wil je dat beter? Nou, ik weet niet. Ik vind het wel lekker zo'n stukje te zoenen. Ja, het kietelt. Ja? En dus, hoe is het bij het teffen dan? Mag ik weten hoe laat deze interview uitgezonden wordt, bij jullie? Elke vrijdag. Hoe laat? 5:30. Oh ja, alsjeblieft rekening mee als je me interviewt dat ook bijvoorbeeld een mens van 10, 12 bij jullie kijken. Ja, maar je geneert je toch niet? Nee, dat niet, maar... Kom op, je bent een hele leuke man! Mag je niet dan deze mensen in Nederland? Ik ben nergens gaan. Jennifer! Wat doe je nou? Ik ben Tatum, hoor. En zulke soort vragen stel ik helemaal niet.
mis. Ga maar, ik ben Tatum. Nee, ik ben Tatum. Jij bent Jennifer. Nee, ik ben Tatum. Wacht even, daar begrijp ik niks van. Men heeft tegen mij gezegd dat ik vandaag geïnterviewd word. Tatum. Ja? En wie ben je? Tatum? Nee, ik ben Tatum. Ik ben Tatum. Nou, wat klopt u? Nou, ze zit gewoon te liegen. Ik ben Tatum. Je bent onder hypnose, Jennifer. Ja, het is een stom te doen. Nou, laten we verder naar het interview sturen en even weg. Nou, laat me terug eens zeggen, want de producent, ik weet niet wat... Ik ga even weg. Oh, je zal je straks schamen als je nu terug zit. Verstorende mensen. Ja. Ja, waar blijven staan? Laat wel even maar weten. Over de beffen. Ben jij dan Tatum of? Nee, ja. Tatum. Wie is zij dan? Jennifer. Jennifer? Nee. Nee, ik ben Tatum. Wie is Jennifer dan? Weet ik niet. Presenteer jij alleen het programma? Ja. Heb je geen collega? Weet ik niet. Maar jij bent hier van daar? Ja. En daar is iets zij? Ik weet niet wie dit is. Ja, maar waar zijn we blijven staan nu? Waar is het? Bij Biffen. Wat wou je precies weten? Of het pijn heet. Voor haar. Of het voor haar pijn heet? Ja. Je denkt dat die sik dan... Kriebelt. En schuurt. Ja. En hoezo, heb je ervaring mee? Nee, ik hou niet van sikjes. Nou, zij vindt het heel fijn. Nee hoor, want ze valt op bloemen, jongens. Ja? Ja. Nou? Ja. Wil je het ondergaan, die ervaring? Wat? Beffen. Nee, joh. Ja, natuurlijk, normaal, nee. Drie, wil je een hart en duidelijk een applaus. En dan ben je weer helemaal weer wakker. Twee, drie. Dat is drie. Ik voel me echt heel raar. Ik ben echt moe gewoon. Nee, je ziet er ook moe uit, meid. Weet je wat je hebt gedaan? Toen zei Roos die Roosdelli, zei je bent nu Tatum. Je presenteert niet programma, je bent mijn interview. En je bent Tatum. Toen begon je... En hoe is het om nou te beffen met zo'n baasje? Nee, heb je dat gezegd? Je hebt wel een dikke pen, zeg. En toen kwam ik op het podium en zeg, ja hallo, ik ben Tatum. Rot op jij, wie ben jij? Nee, ik vind het heel raar, het is gewoon... Heel raar is dit. Hey, Maar waarom was jij? Waar was je dan? Ik zat lekker in het publiek. Maar op een gegeven moment is hij bovenop je gaan staan. Ja, weet je wat hij heeft gedaan? Zo, die stoelen. Tegenover elkaar. Zit je hier met je hoofd. Hier met je andere been zo, lag je erop. Dus dit is helemaal vrij. Toen is hij zo op je gaan staan. Op je buik. 99 kilo. Wie Rusty Rostelli. Ja. Hoe? Dan lag ik met mijn nek, lag ik daar en met mijn benen. Zo. Je ziet het wel terug. Hij zei op een gegeven moment, jullie staan met z'n allen naar, al die mensen... Ja, maar dat was wel raar. Weet je dat nog? Want... Oh, hij zei, ja, ze zitten naakt. Maar ik zag ze niet naakt. Wat dan? Maar het was wel alsof ze naakt waren.